Sais-tu, allemaal zo buffet even. Kort even. Met septe daar allemaal. Dat is juist dat. We hadden op buffet even. Ja. Gant poleno pioeribers. Ja. Age bollen van zat. Ja. Poleno zoom dran, petrobel zoom kaffe. Ah ja. Dus een beetje. Ja. En ben monde dragen graag wäschen puisque bij wel. Boei café. Ja, boeit kaffe, zoeben dran, zoeben kaffe. Mais hoe lang boeit kaffe? Dat doen mijn tante rom. Maar ja. Aga poleno pioer, quoi. Pioer, ja. Sais-tu, amnen zo we zeggen, ce système de riama, de beke wat hadden schringen, hè, puis we zeggen, dat bizar, quoi. En ik weer zie die kida. Want we om zo piederen, quoi. Ik heb het al laat, maar dan een paar met niet meer piederen, quoi. Ja, alleen zeggen we wie die benantje met zijn rekent, quoi. Ik weer zie die, quoi. Dat is zo simpel, quoi. We zijn zo mooi bij de go, dat je een keer dat we tot binnen de go tegen waarbij, quoi. Sais-tu, om zo pres dus keer. Dus blij zijn gaan. Dus blij zijn gaan. Ja. Op is zo'n speciaal tree, hè. Blom had met, waar had ik een soort tibet doen, en wat door het huil. En dat is zo, het systeem moest een nu zo'n keer wat dan zie ik wist je met. Nou. En dat bedoelt zo ook. Pas zo gaat ik comprends niet. Nu kun je buizen la bouche. Mais dat is zo blij zijn hand, quoi. Dus dan ben ik te doen. Dat was het systeem, quoi. Ik heb niet meer zo het bij dat sabot, maar doe hallo pres lees bij ze pressie. Ik heb te buizen la bouche met dat. Maar comprends pas met blij zijn hand, quoi. Maar dat is juist, ik dat. Nou, sais-tu? Allez, dat is gewoon hoor. Voilà. Vroeger stelde men trouw, ja. Ja, dat tu riep een kan en wie dat botert, dus vroeger stel, en dus karijs bij een leeuw. Een glas was. Ja. Oké, hoe lang we die dan dus prima hoef. En dan gaan we ratsen, quoi. Maar là, we dachten voor het politie geboren, quoi. En du mélodique. Bah, à peu près. Ah. En vendu mélodique. Bah, dis-moi dus keer, dis-moi de laatste. En dan laat ik dan niks, dus keer dus maar dadelijk. Wel, ja, maar wat de laat wordt dus maar dadelijk. En dan ja, dus laat ik dan niks, dus maar dadelijk. Ja, dus kan per dat je om me laten voor politie gaan boeren, voor power, met een specialist worden af, hè? Oh, afficheres, hè, op ballon. Op ballon, als een beurt, hè. Non, sais-tu, om zo op Presbranton. Om zo op Presbranton, wel wat bakje geloof, en dan warmies, hè, kischen en je op Presbranton, dus rostren, blom naar wat technisch speciaal, zo leer type la rede dut, hoe ze honden en benegler met honden bruinen op Pres. En heel erg tjes met die Branton, is zo tjadre die. Want er is zee bij de blauwbed. Hij doet Branton nog helemaal om de zee, zo leer type. C'est-tu bon gars? La fleur, il va le continuer, quoi. Café, bleu, thé. Ja, moi chérie, quoi. Ouais, visite, quoi. Ouais, pote, quoi. Trebuie viseu agora buffet do Zalmen, quoi. Un trilrandje. Ja. Ja, dat is duur, quoi. Aber trouwen,
zo moest zo kan, via mij het, zij kan dus vloegasten. Zo recht wie dus. En ik heb du. Non, glas. Glas don, hè. Ja. Hij moest zo, hè. Oh là là, dat zat zo lief. Ja, zij dus vloegasten. Maar dat is goed, hè. Dus dat hang alles bij glazen bossen. Ja, ja. Sais-tu? Agam, zo pres eurt. Eurt bij iemand doet nieuw pres, hè. Oui, wel hoor. Am iemand doet niet, am. Iemand doet niet. Agam dan zo mees, agam dan zo sperfel. O sperfel wil ik je dan lezen. O sperfel. Wanneer hij bijvoorbeeld, wat trouwens de girl, o sperfel. Aga higi, ne zal een keer om mijn stu, a kotu ne rein. Ah, c'est tu. Ja. Eventueel is het u nog niet. Jawel. Aber ja, mais... Face à face. Non, non, qui face à face. Ja, mais, een tresadeno. Mais a higi, die zal ik niet dus ik hè. Non. En als zo onder bedekken. Als zo batrado door de, lak de zigueu, quoi. Donc, zan bij, lak door de soms batrado, quoi. En blam door, kiezen, bij... Op pennaga, op pennias, op drabossen, quoi. Trouwens, lak de zigueu, hè. Ja. Bah ja. Ik noem gern doet in soms die noem maar kort. Ja, la quoi. Agatha, vous avez ce qu'il dit, vous savez. Ah bah ja, ah ook ja. Maar wat die man trauma in de jour je wat ik kiezen de quoi. Maar dat bestaan. Bah ja. Ja, hier kom dan bah nou zo'n kit quoi, puis zo bed op après quoi. Die gaat me zo je dis moi brantom met nikit. Und dann beduzen ze disait hama wa via yon gantan niki au brantom là ben non mais matrane sandro do quoi mais bon nous jumki matrane ben drast de hoed wasa zo de no de hoed wasa ja also wenn man nicht hat dat me pas tout à ban trop zo trop ça là oh ja oh na pegen keer quoi na pegen keer maar al mijn kiezel nu bij geest. Dat is een keer continu. Ja, ja, Gerrit, hoor. Ja, nou. Oula. Eh ben. Oh. Een brodette toute, quoi. Een perlis. Tranquillement. Cleo wat trouw. Als je dat een wat transe dus hassen niet, met mijn spreiden dus hassen niet, dat is wel voor zo dus die ze die op eerste spullo. Nee, pour eso très bon piniti à gamour. Quelle heure dans le Peniti déjà? 40 kilomètres lang. Hoase ba tuel be ba Landelo e kies tuel de les net de ba pluie, enfin avance ma collègue. Pluie. Juste. Ja.